De algemene politieke beschouwingen als voorloper op de begrotingsbehandeling in de Nationale Assemblée hebben vandaag geen voortgang gehad. De reden hiertoe is dat president Desi Bouterse, die een redevoering zou houden, de vergadering niet kon bijwonen vanwege ziekte. Parlementariër Edward Belfort, die niet veel verwacht van de begrotingsbehandeling, verwachtte al dat de president niet aanwezig zou zijn, omdat de scanner die eerder geplaatst was, weer werd verwijderd. Belfort gaat in op de vraag of hij het belangrijk vindt dat de president de vergadering bijwoont. Niet voor mij, de grondwet beveelt. Artikel 90 lid 2 zegt, de president is verantwoordelijk voor schuld aan het parlement. We hebben niets aan die ministers, we hebben niets aan die VP. Nog minder meneer Mustadja, die eigenlijk zogenaamd regeringscoördinator wordt genoemd. In de grondwet, en dat is de moederwet, daar staat niets van de regeringscoördinator. Ik heb ze vaker hierop gewezen, begreep je? En ze gaan rustig door. De VP is niet eens genoemd in de grondwet als ze zijn verantwoordelijke voor een DNA. De president, en hij komt niet, want je ziet die dingen worden ingeladen, hè? En men gaat weg. Kennelijk had hij voornemens om hier te komen, hij was voornemens hier te komen, maar ik weet niet wat er is gebeurd. Belfort zegt dat er op alle 16 ministeries iets aan te merken valt. Een en al chaos in het land, benadrukte de ABO-parlementariër. Hij haalde als voorbeeld aan de drugsvangst op de Nieuwe Haven, waarbij nog de president, nog de minister van Justitie iets over heeft gezegd. Ook is er geen enkele aanhouding verricht. Geen enkele aanhouding. LVV, die C-trollers, 6 trollers. Ik heb die zaak aan het licht aangezwengeld samen met mijn collega van PL. Toen hadden ze geen keuze zogenaamd die de minister de vergunning of vergunning niet vertrekt. Maar die trollers zitten voor onze kust. Wat doen ze daar? En ze komen regelmatig bij tanken. Wat doen ze daar? Wat doen die trollers daar? Wachten de waarop? Langs is de Biggie Brokkie loop gelopen. En een atleet van SV Marwina, een 18-jarige Pinas, is het toch gewoon een Surinamer? Maar gaat u kijken hoe hij zich moet voorbereiden. Gaat u kijken naar het Willebrod Aswijk Sportcentrum. Daar is een gebouw niet afgebouwd. Daar zou het ministerie van Sport en Jeugdzaken komen. Het wordt gebruikt als een short-time hotel nu. Als u dingen zegt, moet u wel bewijs hebben. U weet het? Ik woon daar in de buurt. Short-time hotel. Ik woon daar in de buurt. Kijk, als parlementariër moet je bewegen. Tot zover Edward Belfort, met wie we spraken voor aanvang van de vergadering van de Nationale Assemblée, waar de algemene politieke beschouwingen zouden worden gehouden. Vanwege ziekte van president Desi Bouterse is de vergadering verdaagd naar donderdag.